Goedenavond dames en heren, welkom bij FLTT Retro Champions League 2017-2018. Dit is wedstrijd 3 van groep 3 van Grüfgott, Frisch am Berg uit Oostenrijk tegen Waterhackberry Pacific 85ers uit de Verenigde Staten Los Angeles. En derde team in deze groep is Univers. Bij Italia. Twee teams komen het veld op. En Grüfgott in een traditionele kleuren met blauw en wit. En ook wat de Hekkenberg speelt in een originele kleur met geel en roze. De opstellingen van Grüfgott. In het doel de Braziliaanse keeper Farro. Remy Eureka. Toch Isbjörn. Heini Schulz. Heino Meijer. Baumwolle Weber, Uli Miedigmüller, Midas Lobesmaal, Atmos Spitze en dan de twee aanvallers Waldi Bartolomé en Alpen Strudel. Bij Waterhackberry, Adam van Eden, Red McGregor, Hugh Pickles, Buck Deer, Davy De La Serena, Morgan Sunshine, Flint Skunk, Van Pienitz, Krista Sjovic. En in de voorhoede Gail Florence en de oude Kaskinov. De aftrap, de wedstrijd is begonnen. Van Wolleweber, Eureka, Lombesmaal aan de rechterkant. Waldi Bartolomé trekt de bal voor. En daar is al de eerste kans voor Alpen Strudel. Probeer het te mooi te doen met een halve omhaal. De bal komt weer bij de Eureka. Dan Alpen Strudel loopt dan alleen. Maar de bal die komt recht in de handen van Adam van Eden. De laatste winnaar. De bal gelijk naar voren. Maar daardoor verliezen ze de bal. Hij zit in de kluts en dan komt Della Serena, die heeft dan nog de bal. Kan wel spelen naar links, maar doet hij niet. En de bal wordt gevolgd door Henry Schultz. Remy Eureka, de spelverdediger. Pakt hem mee, weer van rechts. Trekt hij de bal weer naar voren. En de bal wordt dan door Hugh Pickles. Wat doet Hugh Pickles? Hij doet de bal. Hij wil terugspelen naar de keeper, maar het lukt hem niet. Corner. En daar wordt de bal in de kluts, nog een kluts, oh, oh, oh. En een eigen doelpunt van Hugh Pickles. Met zijn hoofd nog wel. We zullen het in de herhaling eens bekijken. Hij komt er gewoon helemaal vol in zijn eigen doel. Hij mag er niet hardop zeggen, maar je zou denken dat hij omgekocht is. Omdat ze spelen bij de FLTT. Er wordt geen fraude gepleegd. Het is allemaal eerlijk gespeeld. Daar een mooi balletje. Daar komt Kaskaskinov. Daar kan Farrell net bij. En Van Pienitz staat in de rebound. Farrell heeft een mooi de bal gehouden. Maar toch nog een corner. De bal komt zomaar voor de voeten van Krista Sjovic. En kan erin tikken. 1-1. Hij staat er zomaar alleen tussen een paar verdedigers. Dan kan dus toch even te slapen. Mooi speelt van de Kroaat, die woont in Los Angeles. Die speelt dan weer vanaf het begin beginnen. Hugo Müller, Maya, Atmos Spitze. Brengt hij de bal naar voren? Hij brengt de bal naar voren en er komt Alpen Strudel! 2-1, Tor! Alpen Strudel. Mooi speel van Atmos Spitzen. Die brengt de bal precies naar voren. En Alpen Strudel die kan echt zijn hoofd naar voren krijgen. En brengt de bal dan diagonaal in het doel. 2-1. Wat er eigenlijk erbij. Ik vind hier met een opbouw.
Chris Paul moet al goed verdedigen vanaf het begin daar. Ventinus. Kaskaski nog een freestyle door de bal. Daar komt Ventinus. Trekt hem naar binnen en gaat langs de binnenkant. Via een karambol komt de bal bij Faro. Flint steunt. Dio Florence. Dio Florence brengt wel ervoor. Hij probeert de bal ervoor te brengen, maar het is weer een hoekschop. De hoekschoppen zijn erg gevaarlijk in deze wedstrijd. Die hadden we tot nu gezien. Van Gregor. Brengt de bal naar voren. En daar komt Kristasjovic. Weer is het hij die de doelpunt maakt. 2-2. Daar is weer een perfecte corner. Nick Gregor op het hoofd van Kristasjovic. Dat kan nog de verdediger tegenhouden. Maar dan de rebound komt weer bij de voeten van Kristasjovic. Man Wallenweber. Laat hem spitsen. Eureka. Bartolomee. Oh, gelijk. En het eerste aanval na de tandoeken van 2-2. Is het nu met de kans voor Waldi Bartolomee. 3-2. Hij schiet de bal met een boogje. Dat er net Adam van Eden niet bij kan komen. Waldi Bartolomee is... die heeft in alle jeugdelftallen meegevoetbald bij Blauw-Wijs Montafon. Als ik dat al een keer verteld heb, dan moet u het mij maar vergeten. 45 minuten gespeeld. Ik ga niet veel duren. Als het eerst wel voorbij is. Dio Florence probeert nog, maar dat wordt wel groot. Eerst zelfs voorbij. Dat was heel erg interessant en amusant. 3-2-5-22. Kiel Florence. Kaskaskinov. Wat kan Rata Huckleberry laten zien in deze tweede helft. Kristasjovic. En daar is weer een helft van in de voeten natuurlijk van Van Wallenweber. Niet als Lobos maal. Alle ruimtes schieten ballen naar voren. En dan is het Remy Rega die de bal weer verovert. En die Spikkels is neemt het zeker voor het onzekere en komt de bal naar een corner. Een corner is altijd gevaarlijk. Maar niet om wat aan te brengen met een snelle uitval. Te komen met Dio Flores. Is hij los? Er is niemand voor. En de bal die gaat. Wat is dat voor een bal? Is dat Het is een voorzet of het is een schop op de hoofd. Het blijft in het midden en dan als het in het midden is, dan zit er niks. Dan is die man naast. En Schultz is Björn. Minder Müller. En daar Remy Eureka. Dat is klaar beneden. Hij ziet weer goed dat Amos Pietz helemaal vrij staat aan de linkerkant. Kan uitkiezen hoe de bal naar voren wil brengen. Selina op de bal weg. Stunt. Moet de bal nog iets verder doen. Hij kan nu de bal over zijn onder zetten. Maar hij verliest hier de bal. Wat een egoïst. Op de bal aan de rechterkant. Eureka. Daar komt Eureka zelf op. Gaat hij zelf schieten? Dat was een hard schot. Maar dat was aan de verkeerde kant van de paal. Giannis Santa Fe is in het veld gekomen in plaats van Vince Kamp. En nog een kwartier te spelen. Interesseert de tijd. Schultz. Anders Schultz. Stief Parisje. Naar Bartolomee. Draait weg. Draait dan naar binnen. Maar dat komt bij Alton Strudel. Maar dan is er of een overtreding of het is een buitenspel. Ze komen er niet uit, Amerikanen. Dat komt Van Wallenweber. En de binnen van Alton Strudel. En dan Bart Remy. Remy Eureka. Krijgt de bal voor zijn voeten. Alle ruimte. En hij schiet hem netjes in de linkerhoek.
Goed. 4-2. Hij verdient het. Hij is de grote bepaler op het veld voor Bruce Gott. En hij verzilvert het ook nog netjes met het vierde doelpunt voor Bruce Gott. Ja, wat de Hackenberry. Zou hij eigenlijk nog meer moeten wisselen, maar ze doen het niet. En een wissel staan. Dan kunnen ze het gat nog dichtmaken voor twee doelpunten. Het lijkt ook dat de eerste drie punten voor Bruce Gott zijn. Dan kan Bruce Gott wel weer naar de bal wordt hier in de voeten gespeeld van Christasjevic. Van Pienis. Hij moet alleen komen, maar dan speelt de bal toch weer naar voren. Nieuwkeur houdt hem tegen. En het fluitsignaal voor het einde. 4-2, Bruce Gott, Fischenberg. Laat zien dat ze een van de favorieten zijn voor de titel. En de man of the match. De trofee man of the match gaat naar Remy Eureka. Bruce Gott, Fischenberg, hij wordt verdiend. Ook Waldi Wachtermee en Christasjevic hebben ook een zegen gehaald. Dank u wel en goedenavond.